Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Ik ben het Anja Gerards. Ik ben lid van carnavalsvereniging De Unskes. Ben door de afgelopen 2 jaar ponk van geweest. En ben nu even namens De Unskes lid van het organiserend comité van de 11e in Landgraaf. Jan. Ja, wij kennen die net, hè? Ja, Jan de Jonge, lid van de Saarsbergse Vastelovensverein, komend seizoen weer president. En ook namens Saarsberg zit ik in het comité 1111. Dus hij is komend seizoen weer president. Werd dat voor zoveel jaar gekozen bij u, of wie zit dat? Nee, mijn vuurganger had heel erg last gehad van de corona en het gaat gewoon niet meer. En wordt de functie wel vakant en ik heb me kandidaat gesteld. En ik maak tot eind van het seizoen. Dan is de periode voorbij, president. En daarna ben ik aftredend herkiesbaar. Dus we zien er wel. Maar in geval van Jan had er opvolging door? Jawel. Allee. Goed, Anja, wie kunst u bij die organisatie terecht? Gaan ze zich daar voor je gevraagd? Of bist je dat als ponk verplicht? Ik weet het eigenlijk niet. Nee, ik ben niet als ponk verplicht. Ik weet het. Nee. Nee, eigenlijk hadden ze van een giekervereniging in Landgraaf, die ook een beetje in de stuurgroep Landgraaf zit, gevraagd om 1 of 2 leden af te vaardigen. En die allemaal samen organiseren dat evenement voor gans Landgraaf op de oude maat. Ja, en welke carnavalsverein? Of doen ook al die vereinen door met Jan? Ja. Oké. Ja. De opening werd nu gedaan door ik denk de presidenten van Saarsberg en Nuyhagen. Vorig jaar worden de presidenten van Borbig. Dus we werken zeer zeker samen. Ja. Ja, dat is natuurlijk prachtig om te horen. Om dat voor elkaar te krijgen. En die eensgezindheid, ja, dat is toch fantastisch. Ja, zo moet het toch. Kijk, carnaval is een geweldig feest. En dat moesten we samen vieren. Absoluut. En de locatie, dat is de vorige keer op het Zundplein geweest, man? Nee, het is ook op de oude Maden waar ik geweest. Ah, oké. En eigenlijk is die locatie heel goed bevallen qua sfeer, qua mogelijkheden om op te bouwen, om af te breken. Het is eigenlijk gewoon een normale sfeervol plein. Ja, ik ken de oude Maat. Ja, precies. Ja. Maar voor de lui die het niet kennen, weet ze, en daar hast er ook geen last dat mensen een van die andere pleinen in Landgraaf paks, dat ze daar een ganz hoop parkeerplaats zijn, zoek het naar voetpaks. Ja. Dus op die manier, en het ziet gewoon, omdat het nog echt zo oud dorpsplein is, wel ook een leuke locatie om te zien vonden. Heel veel lui. Ja. En hoeveel lui kent ze door drop praatje? Gans gaat. Ja, enig idee. 1500 gemakkelijk. Ja, lekker man. Dat is het vuur. Ja. De vorige editie wordt die goed bezocht? De vorige editie was gans goed bezocht, ondanks dat het de eerste keer was. Ja. Ja, eigenlijk wordt die beter bezocht als dat ze er durven hopen. Ja. En hoeveel het op een Samstig, wie schön is dat, wat? Ja, stieper toch? Ja. De andere zegt, ja, in 24 geen probleem, want dan voor een schrikkeljaar, dan werd het erg moeilijk, want dan viel het waarschijnlijk op een mondig. Ik zei, luister, kameraad. Die lui die de 11e van de 11e willen vieren, die pakken zich gewoon vrij op de 11e van de 11e. Zo is dat toch? Een echte carnavalist, waar, ja. Ja, dat is dat. Ja. Dat? Ja. En die wat dat niet kent en wat niet kennen? Die melden zich krank. Nee, flauwekul. Ja. Oeh, nog een geetjes aan. Je doet dat er dag erop, want vier doen dat alleen aan de oven. Vier beginnen pas tegen 9 of 6. Ja. Dus die lui wat werken, die kunnen ohne problemen naar huis komen. En hand ook niet last van de angerlui die de hele dag al op dezelfde plein gaan lopen feesten. En door giekeren en komt nu naar de plein rond die team. Anja, Jan, wat kent u vertellen over het programma? Wat kennen de bezoekers van de 11e op de 11e in Landgraaf Warbig op de oude maat verwaarden? Ja, we hebben een beetje gevarieerd programma. Ja, schön toch? Ja, heel schön. We beginnen met een grote, wie noemt ze dat? Samba-band. Oh, lekker. Ja. Ja. Zodat kiekeren met kies er warm van. Wie weet dat het begint, wat? Ja. Voor Hunter Tim. Van Kerkhoor, ja. Ja. Dan gaan we voor Wout, die houden we voor vorig jaar ook. En Wout deed net wie vorig jaar, waar 3 keer een blokje tussen Angerdinger en. Voor Luc en consorten, ja. Ja. Dan gaan we voor Schnuts, dat is een Duitse coverband met Kölsche covermuziek. Dan gaan we voor nog Tiroler Teufel. Oh, lekker. Ja. Ja, jongens, het is zeer gevarieerd.
leuk, met uptempo en een ganse mikmak-programma. Ja, Voor iedereen en jij het zanig dan. Ja, absoluut. precies. Jan, Anja had zo er nog aan toe te voegen dat ze zei van potverdikkie, maar dit hand voor oog en voor hand dat. En is er iets te drinken, is er iets te ijzen, bla bla bla. Vertel. Dan kon ik even terug naar vorig jaar. Omdat het Deugd num dicht het ziet, jong, voor hand het Nee, ziet. maar omdat het vorig jaar de eerste keer was, hadden we dus net verwacht dat zoveel lui zouden komen. Dus er waren een beetje problemen met de drank en een beetje het probleem met de toiletten. Nou, daar hebben we van geleerd. En nu zijn er veel meer drankpunten en veel meer toiletten. Dus dat probleem is opgelost. En het werd heel gezellig op de oude maat in Warwijk. Ja, maar kijk, mensen net weten wat kunt, dan deze dag loffen dit maar doen. Ja, dan kunnen ze op een gegeven moment tot de conclusie. Ja goed, dat is een leerproces. Kunnen ze dat in? Ja, en het werd ook geaccepteerd en er is van geleerd. Ja. Jod, vergunt even naar de muziek. Hubert, ik kijk even naar die. Rainbow Club Haandel, jong, daar had zo alles met. Daar had ze een vette knijter met gehad, hè. Ja. Kom even, pak die Timmy. Oh nee, dat gaat niet. Schuif even bij Jana. Hubert Schonke, dames en heren, hij is toch toevallig hier. Hubert, Rainbow Club Haandel, had ze toen... ik voel het, hè, door laten we maar zeggen, hitmix zo ongeveer, je maat, hè? Ja, klopt, joh. Wie is dat geboren toen? Dat is een goeie vraag. Ik ben even denken. Volgens mij ben ik toen nog niet gevraagd door Wim kennen van eens een leuke mix maken. Door Wim Bloem, ja. Wim Bloem, ja. En ik weet nog dat op een gegeven moment met de studio zat. En ik moet ganz eerlijk zeggen, met beats en dergelijke, ik ken tempo lezen tegenwoordig. Dus dat hoorde ik vroeger helemaal net. Ja. En ik weet dat ze er op een gegeven moment bij me horen en ik hoorde dat in elkaar zetten. En ik dacht bij mezelf, ik moet een beetje de hand en maat trekken. Dat had ik door hem nooit verteld. Ja. Ik zei, want anders is het dan binnen 10 minuten verder. Ja. Want dan moet ze uiteindelijk... Ja, dit is toch af en toe even een factuur, om het zo maar te zeggen. Ja. Het is niet alles voor niets in de wereld. De computer moet betaald worden. Het is net het goedkoopste stuk in het hoes, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar ja, goed, dat is ook een beetje liefde natuurlijk. Ik bedoel, het is net... hoofdprijzen, om het zo maar te zeggen. Dus ja, zo is het eigenlijk ontstangen. Die twee zoten neer van mij en die gaan zich het effect laten huren. De zon leert ze ook een even door stoel vanwege van dit gewoon verdoen en voor gewoon een beetje dat. Ja, en zo gaan we dat op een gegeven moment in elkaar gestopt. En er kwam er nog een clipje bij. En beste kijkers en luisteraars, Hubert is ook bekend van de slingermix, waar Hubert. Ja, die kunt gekke jaren bij de andere zender. Ja. Ja, goed, dat is eigenlijk ooit ontstangen door het feit van wie ik nog... een jeugd geworden. Nee, wie ik nog trainde in het bekende kroeggedeelte bij Streppen Kruts in de buurt. Dat weet eigenlijk al wat ik bedoel. Ja, komt ze eigenlijk net weg. Er wordt zo druk dat ze gewoon echt ging tieten om naar de wc te gaan. En dan moet ze zo gaan doen. En daar is ze eigenlijk ontstangen, in 2010 precies te zien. Waarom moeten jullie naar de oude maat in Landgraaf komen op de 11 van de 11e om 11 minuten op 6? Het is ganz gemakkelijk. Kijk, we zitten met aardige verenigingen die ook in hun eigen kern dan de opening doen. En het is gewoon leuk om als met alle verenigingen samen dat te doen. En de lui hoeven echt niet naar Maastricht of gaan we heen. Daar is voor alles gezorgd. En dan kunnen ze gezellig in Landgraaf het seizoen openen en dan kunt verknallen. Jan, volgens mij gaat zo heel lang geen televisie meer gekeken, want de 11e van de 11e is al lang niet meer in Maastricht. Nou, nee, maar... Is er een munk? Nee, maar ik neem aan dat Maastricht zelf ook wel gaat deed met 11. Maar kijk, de hoofdsnurgezangers zijn... Anja had het programma gezegd, dat is geweldig. Maar moet ik het zo zien, Jan, dat de vereinen eigenlijk hun eigen traditie hebben, bijvoorbeeld het smorgens, bijvoorbeeld de burgerlust, die gunt het 's avonds goed eten. Dat is een traditie. Dus die gunt door de dag nergens, die gunt in de avond, gunt die goed eten. De kerkhof begint om 11 minuten op 11 met tegen kanonschoten en dan gaat het los. Dunt die vereinen van Landgraaf hun eigen dingetje op dat dag en het 's avonds alle molen in Warwijk. Zie ik dat goed? Ik denk het wel, ja. Ja, dat is perfect. Ja, want we beginnen dan om 3 uur op de maat in Schaasberg bij de Bokkerier. Ja. Dunt voor het seizoen openen. Nou, want dan ben alles gedaan, dus dan gaan we van de Warwijk. En ik denk dat alle verenigingen dat ook doen. Dat toch even intern het seizoen openen. Nee, maar dat bedoel ik ook. Even intiem. Je dat niet. Ja, nee, de Unskes die hand dat niet. Die hand het ganse jaar. Nee, normaal dochten we dat immer bij het standbeeld op Nieuwenagerij. Ja.
samen met de Zwijgelsuppers. Ja. Maar we gaan toch een ganse hoop vrouwen die of met kleinkinderen of werkend in het weekend. Ja. En voor kind het gewoon niet lastig geregeld. Ja. Dus we doen dit jaar echt, op de oude maat voor alle verenigingen het opzetten van de kappen is, beginnen we daar ook pas. Nou. Dan doen ze wel holen wat ze 's middags net aan het kennen doen. Ja, precies. Maar dat klinkt ganz goed, joh. Dan zijn ik aan alle carnavalsvereinen en de Unskes natuurlijk. Geweldige opening van het seizoen. De 11 van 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 de 11 om 11 minuten op 6. Ja, met ganz veel hoop gewoon landgraf. Ja. Niet lid van de verenigingen, maar wel die met ons samen spas willen maken. Ja, zeker. De aanhang van al die lui die moet gewoon op de 11 van de 11 om 11 minuten op 6 op de oude maat in Worbig, Landgraaf. Ja, als ze slow zijn, komen ze eerder. Dan gaan ze de beste plekken. Allee daar. Mag ik u bedanken voor de komst naar de studio. En ik sta het Raymond Kräftig Landgraaf. Alaf. Worbig. Alaf. De Unskes. Alaf. En de ganse rest van de Rattenplan. Alaf. Dat is veel mooi. Allee, wat? Adie.